Hallo, mijn naam is Susanne Winata. Ik ben 42 jaar oud en ik woon al 5 jaar in Podkarpatski. Podkarpatski is een hele fijne provincie waar mensen heel dicht bij de natuur nog wonen. Een ecologische stijl van leven houden. Waar je ook ontzettend makkelijk, zoals dit soort plaatsen kan vinden. 15 minuten van waar ik woon. En waar je ook ecologisch verantwoord en organisch voedsel kan vinden.